Dit moet een traditionele bolus worden, maar dit is niet de enige bolus die vandaag gebakken worden. 10 thuisbakkers gaan vandaag de strijd aan om een variant op de Zeeuwse bolus te maken. En ik kan je vertellen, er gaat van alles in die Zeeuwse bolus. Is dit wat? Ja? Wat gebeurt hier allemaal? Ja, ik ben het zeewier aan het droogmaken. Want als er veel te veel water in zit, dan wordt het een sompige bolus. Dus ik wil het even lekker schoon en droog hebben. Maar zeewier in de bolus? Ja, zeewier is eigenlijk een onbeminde superfood. En we hebben in Zeeland daar heel veel van. Dus ik hoop mensen te inspireren, zodat ze het ook gaan gebruiken. Waar bent u precies mee bezig? Knoflook en zeekraal zie ik hier. Ja, dat klopt. Wordt het wel een bolus? Ja, een hartige bolus wordt het. Ja. Ik maak een bolus met zeekraal, knoflook en een pepertje erin. En daarbij maak ik van lamsoor maak ik een pesto. Ja, ik kan naar huis, ik heb het geleerd. Ja, oké. Hey, andere kant. Hoor ik hier nu dat je iets geleerd hebt? Onbegrijpelijk op mijn leeftijd nog, hè? Opbollen van de meester. Vertel eens even. Vertel eens even. Ja, hoe bol je op? Gewoon drukken, naar rechts draaien. Met de klok mee. Duim er tegen. En dan langzaam naar boven. En dan heb je, als je het goed doet, een mooi bolletje. En dat moest u hem nog even leren? Nou, helpen, hè? Ik vind altijd het mooiste als er hele mooie producten komen. Daar wil ik best wel een beetje helpen. Ja, dus nou alvast de deeg met de vulling erin en de spijs. En dan moet ik zometeen nog uit gaan rollen in een notenmengsel. Okay. En dan doe ik ze een bolus oprollen en dan ga ik ze zo laten rijzen en bakken. En dan presenteer ik ze zo. Smaakt het nog als een bolus? Ja, op zich het smaakt niet zo als gewoon een broodje, maar gewoon, dus inderdaad smaakt naar een bolus, ja. Net stond de meester hemzelf bij jou te gluren. Ja. Ik dacht te zien dat je al een beetje zenuwachtig werd. Ja, dit is natuurlijk een bekend iemand, dus dat is natuurlijk wel spannend als die ineens naast je staat. En als je dan, dat is gewoon spannend. Dus. Wat moest hij van je weten? Wat ik allemaal aan het doen was. En hij zei ook dat hij het een leuk idee vond, dus dat is een goed teken. Met een kritische blik. Ja. U staat overal een beetje kritisch bij te kijken. Ik ben nou niet kritisch geïnteresseerd. Heel leuk wat ze allemaal verzinnen, hoor. Ik zie allemaal Zeeuwse babbelaars en zeewier en ik vind het wel leuk. Echt Zeeland. Ruik en proef je dadelijk, denk ik. En u krijgt er ook een beetje honger van, volgens mij. Wel. Het duurt nog 2 uur, hè. Wat voor bolus maak jij? Een bolusster. Met de associatie naar zeester en naar de ster van de Joden vanwege de Joden die ons het bolusrecept gebracht hebben. Precies. Want daar komt de bolus vandaan, hè? Ja, tuurlijk. En de zeester heeft natuurlijk 5 punten, maar ik moet een even aantal hebben. En de Jodenster is 6 punten, hè? Ja. Zitten er nog bepaalde ingrediënten in die verrassend zijn? Of is het gewoon een bolus, alleen dan een ster? Een deel biologische producten en een hele hoog eiwitgehalte bloem. Laat ik het zeggen, van graan wat heel veel zon gezien heeft. Dus, en daardoor krijgt die bolus dus toch een andere smaak? Geen idee, je mag straks proeven. Waar let u nou eigenlijk op? Ik let op originaliteit. Maar uiteindelijk moet het lekker zijn, hè? Dus de smaak telt bij ons altijd dubbel. Ja, dat is toch mooi.
Deze kan verkocht worden. Die kan verkocht worden. Hup. En op het einde kun je ze een klein beetje dunner maken, zodat dat puntje net mooi onder die bolus komt. Ja, maar nu ik er 1 heb, heeft u er al bijna 4. Ja. Dames en heren, is dit het juryoverleg? Ja. Zit er al een favoriet tussen? Wij zeggen nog niks, we laten nog niks los. Nee, doen we nog niet. Nog niet de origineelste tot nu toe? Ik vind alles origineel tot nu toe. Echt, ik verbaas me weer. En op de eerste plaats... Oh, die wordt het spannend. Ik heb hem al gezien hoor. Kees. Met een bonusster. Proficiat. En de beker gaat naar Kees. Geweldig. Zo hoort dat, hè, toch? Dankjewel. Geweldig. Ik ben er heel blij mee. Alles lag heel dicht bij elkaar. En originaliteit en netheid van werk heeft jou gewoon verder gebracht uiteindelijk. En de verkoopbaarheid. Het is een bolus, maar dan echt iets minder zoet. Je proeft dat jij echt, volgens mij, biologische producten hebt gebruikt. En wat ik wel lekker vind, is dat hij wel net wat minder zoet is dan de echte bolus. Gewoon net iets minder, niet te overdreven zoet. Sommigen doen ook nog suiker door de bloem heen, maar dan wordt het gewoon te. Wilt u nou ook de bolus maken die Kees maakt? Nou, het recept staat bij ons op de website. En ik kan u maar aanraden hoor. Nou, lekker hoor. Heerlijk.